Het is woensdag 16 oktober, de dag dat bekend maken is dat er in 2016 geen grut reedrietoernooi in Nederland houden wordt. Net in Tialf, maar lekker ook net in Almere. Het is ook de dag dat de campagne van de gemeenteraadsverkiezingen uitgezet is. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd wordt. Goeien en welkom bij Bient. In dit programma onder woorden omdenken van het 150-jarig bestaan van het spoor tussen Ljouwert en Haas. Verslagjouwer Albert Jensma tekent het mooie verhalen op. En burgemeester Jurrit Visser neemt na het 10 jaar als burgemeester afscheid van zijn skilge. Ik heb mijn gemengde gevoelens hierbij. Het is om redenen van de gezondheid, maar chemie het allemaal iets oors voorstelt. In Nederland hoeft een patiënt net langdurig pijn te hebben als genezing net meer mogelijk is. Maar artsen en verpleegkundigen zitten heel iets vaker te kwad bij het toepassen daarvan. Er zijn een soort voorbeelden dat het net goed gaat. En dat wil de patiënten denken dat ze het wel goed regelen hebben. Maar hoe vaak wordt er nou eens vregen om levensbeëindiging? In Nederland versterren vliegen hier rond 4.000 mensen met hulp van euthanasie. En daarmee gaat het al meldings met 13% omheeg. In vergelijking met het hier ervoor. In de drie noordelijke provincies, Friesland, Friesland en Drenthe, zijn er 433 meldings van het patiënten die het kiezen hebben voor euthanasie. En bij de meeste patiënten wie kanker de voornaamste reden om te kiezen voor euthanasie. Je denkt dus als patiënt dat je alles goed regelt hebt en toch rint het op het laatste moment nog verkeerd. Hoe kwam onder oren de familie De Groot. Hij wie een man die graag de regie vierde en hier alles regelen voor euthanasie. De meesten dat dochter. Mem, BN en huisarts wien op behichten. Hij was zelfs lid van de NVVE, de Vrijwillige Euthanasievereniging. De papieren wien invult en ondertekenen. Dus u heid en wij hier alle het idee van nou, als u heid nou onjouwt van het lijntje wordt mij te mal, dan zetten we er een punt achter. Maar het komt oors. Als het zover is de huisdokter op wintersport, de vervanger ik en de dokterswacht weet hem geen riem uit de situatie. Dan komt de vervanger thuis en begint de ellende. De man die komt binnen en die rent naar huis heid en hij jouwt hem wat medicatie. En dat zeg ik en ik stel daar geen vragen bij. En toen vreeg die man van, meneer De Groot, wat wilt u? Ja, ik wil graag sterven. Ja, dan hebben wij een probleem, meneer De Groot. Want daar mag ik niet op ingaan, want u bent wilsonbekwaam door de medicatie die u heeft gekregen. Maar dat hier die man hem zelf jong. Nou, ik wie verbjusteren. En wij tochten van, hij hoeft alleen nog maar ja te zeggen, want alles is al in kalk en cement. Maar dat wie dus net zo, want op dat stuit hier hij medicatie, dat die hem wilsonbekwaam maken. Het is heel iets zo west van, meneer De Groot, je gaat goed regelen. En op het stuit dat het de executie daarvan wijzen moest, is het van, nou ja, maar dat kunnen we niet doen, want u bent wilsonbekwaam. En dat doet mij denken van, misschien heeft het wel zo dreigvoen dat ze een uitwijs zocht hebben. Dat weet ik net. Ik heb die vraag gesteld van, ik zeg, wat doe je nou? Waarom doe je het zo? Dit is toch de verkeerde volgorde? Maar daar heb ik geen antwoord op gekregen. Wat er bij de pine zit, is van, nou, die man heeft 4 dagen te lang libben. Hij hier dat zelf regelen, wilt. En dat is net slagen. Maar de grootste probleem zit erin van, wij zijn meer dwaande west om uw jocht, of het jocht van uw huid te helpen, als dat je fatsoenlijk afschien nemen kunnen. En het is al slim genoeg dat je huid stoorn is. En dan mag je net die frustratie hebben van, jongens, wij tochten dat je hem alles regelen hier. Je hem heel alleen maar zijn dat het goed weer. En dan als het er echt even omgiert, dan ben je hem net thuis. Is dat een verwijt aan een arts? Ja, dat vind ik een verwijt. Want als je als dokter zegt van, het mooit mij om vrijwillige euthanasie om daar een rol in te spelen, dan vind ik dat je de verplichting hebben als zorgverlener dat je vervanger ziet je die daar geen problemen mee had. Ik hier gewoon alles kan nemen wilt van de huid. En net de dokter in de gaten houden.
We praten over dit onderwerp verder aan tafel. Maar onder andere Kees Luchtmeijer, voormalig huisdokter in Haas, en Johan Knol. Je zit in het palliatief consultatieteam Friesland. Om kwart te gaan, huisartsen kun je bellen voor advies. Beetje kwart door de bocht. Maar jou, u doet te zetten, meneer Luchtmeijer. Jou hebben 40 jaar huisarts geweest. Ja. Hebben je vaak de vraag gekregen van patiënten om te helpen met euthanasie? Zo'n dikke 20 keer. En dat had je ook niet? Ja, ik heb wel vaker de vraag, maar 20 keer is het komt euthanasie of hulp bij zelfdoding. Ja, dat ik wel eens nee zijn. Ja. Maar als het dan toch trok je, hoe ried je dan weer een hoesta? Rustig en voldaan. Ik wil het pas doen als ik zelf het gevoel heb dat het goed zit. En dat ik mijn hoofd rustig op het kussen kan leggen. En zolang ik dat gevoel niet heb, gebeurt het niet. Ja, hebben we nooit eens een keer gehoord dat je lijn op het kussen, dat je iets hier van twijfel? Nee. Gelukkig niet. Nee. Meneer Knol, ik zei al, je werkt bij het palliatief consultatieteam Friesland. Ja. Maar wat voor vragen komen huisartsen bij je? Dat is verschillend. Dat gaat vaak over pijnklachten. En dan zijn ze bij mij als pijnspecialist natuurlijk aan het goede adres. Maar ook vaak over benauwdheid, misselijkheid. Vragen rondom het levenseinde van wanneer staak je vocht en voedingtoediening. Het staken van behandelingen. Ja, want 80% van alle huisartsen die vreet je eigenlijk om bijscholing. Ja. Wat moeten ze dan alleen nog leren? Nou, met name ook de laatste tijd is het ook in het nieuws gekomen dat met name pijnvraagstukken en het laatste levenseinde toch wel erg onderbelicht is in de medische opleidingen in geheel Europa. Ja, want we zijn eigenlijk gewend om alles zelf te bepalen. Hè? Het hele leven bepalen alles zelf. Vind je ook dat de patiënt de regie zelf in handen horen moet? Ja. 100%? Ja. Beide? Ja. En de wet maakt dat onmogelijk. Want? Omdat de wet... ik zeg dan altijd maar... Je mag niet doodgaan. Van de wet net? Nee. Je moet eerst examen doen. En veel mensen zakken. Helaas. Hoe bedoel je dat? Nou, dat zijn mensen die wel voldoen aan de eisen die de wet stelt. En die ook geholpen zouden moeten kunnen worden. Maar dan is er... of de behandelende arts die zegt dat hij het niet kan doen, of niet wil doen, of niet mag doen. Of er is een scanarts die een reden noemt waarom het niet door zou moeten gaan. Een scanarts is een onafhankelijke arts die tafelshow hoort dat het al heel goed is. Ja. Maar wat velen niet weten, ook veel artsen geloof ik niet, dat is dat de wet voorschrijft dat er een onafhankelijke arts moet worden geraadpleegd. Maar de wet schrijft niet voor dat hij het ermee eens moet zijn. Hij moet alleen zijn oordeel geven. En je kan dus eventueel dat oordeel van de scanarts gewoon naast je neerleggen en toch de hulp verlenen. Maar hij het wel eens meemaken? Jawel. Vertel eens. Ik heb een keer iemand gehad, een oude man van 95 jaar. Alles was eigenlijk al afgesproken. En toen gaf die man een afscheidsfeestje met zijn kinderen, kleinkinderen, achterkleinkinderen. Heeft daar erg van genoten. Ze wisten allemaal, ook de kinderen, dat het laatste feestje was. Een soort uitgesteld verjaardagsfeestje. En daar vertelde hij de scanarts over. Hij liet foto's zien en hij maakte dus duidelijk dat hij erg genoten had van dit afscheid. En toen vond de scanarts iemand die nog zo kan genieten. Dat is geen goede indicatie om zijn leven te beëindigen. En dan zeg ik van, die heeft er niks van begrepen. Nee, dat is toch eigenlijk zo. Het is eigenlijk een schrijnend voorbeeld. En ook de familie De Groot, wat we niet correct zijn. Hoe kan het toch dat zulke dingen gewoon zo verkeerd erin kennen? Ja, dat is toch vaak een reden is een stukje overdrachtsmoment. Toch ook verschillende huisartsen waardoor je toch dingen gaat missen. Maar eigenlijk is het ook meer we moeten veel eerder in het kankerproces, zodra het duidelijk wordt dat iemand kanker heeft, dan vind ik gewoon dat ook een stukje levensbeëindiging of het levensvraagstuk aan bod moet komen. En wat is kwaliteit van leven? Dat bepaalt de patiënt zelf. En dat hij in de loop van de tijd zijn grenzen bijstelt, is ook heel reëel en het moet ook kunnen. Daarin is de patiënt leading, maar hij zal wel heel duidelijk daar ook in gecoacht moeten worden. Ook de dokter zelf. Ja, wat moet er nou in de wet echt verhoren worden, vind je jou? Ik denk dat de wet zoals we die hebben in Europa vrij uniek is. En dat het altijd beter kan. Sommige dingen zijn niet in protocollen vast te pakken. Dus daarin heb je ook een stukje... een mens is uniek. En daarin zit ook een variatie in.
Absoluut. Dus net te volle mooi werkje nevens een stramien. Nou, zeker is het goed om een heel duidelijk stramien te hebben. Maar daarin zitten een aantal onzekerheden die bepalen dat het toch iets anders kan lopen dan gewenst. Zoals bij de familie De Groot. Ja, want menselijkheid, dat moet gewoon voorop staan. Absoluut. Ja. Maar het kan best zijn dat die huisdokter heeft gedacht van nou, het is nog lang niet zo ver en daarom rustig is weggegaan. Ja, het is dus Want het is inderdaad, het werd ook gezegd, de man is plotseling veel slechter geworden. Ja. Maar wat de wet betreft, ik vind dat de huidige wetgeving onvoldoende recht doet aan iemands zelfbeschikkingsrecht. Ik vind wel dat hulp bij zelfdoding en euthanasie toetsbaar moet zijn. Maar op deze manier, nou ja, dat is een van de redenen waar de NVVE en de Stichting Vrijwillig Leven ook werken. Die willen wel helpen binnen de grenzen van de wet, maar ze willen tegelijkertijd dat de wet veel meer mogelijkheden kent om iemand te helpen, zonder dat je al die poespas eromheen hebt. Want dat gaat heel vaak mis, jammer genoeg. Ja. Hier een tierentank voor je komst naar de studio. Graag gedaan. De treinverbinding Ljouwert-Haas bestiert deze week 150 uur. En verslagjouwer Albert Jensma stapte op de trein en zocht naar een verhaal. Jonken het zo'n 20 kilometer lange spoor. Ja, nou zitten veel meer bomen. Vroeger waren er minder. Dus dan gaan je. Dat ook die bebouwing daar en die bomen, dat was allemaal niet. Dan kon je tot Kiesterziel de trein rijden zien. Ja, nou dat is vlak voor Franeker. Ja. Dat is een passagierstrein. Ja, met een diesellocomotief. Hè. Oké. Dat hebben we ook heel schoft gehad. Klompentrein zijn ze ook wel. Klompentrein? In de jaren 50 en zo liepen heel veel mensen op klompen. Nou. Ja. Dus dat waren arbeiders die daar werkten bij de condens en bij die fabrieken. En die kwamen ergens uit de Woordenberg. Ja. En die kwamen met die treinen in Leeuwarden aan. Bij achter de hoven, bij de dinges. Ja. En dan toen noemden ze dat de klompentrein. Maar wie jouw hele familie trein van Nee. Mijn broer die nou Alzheimer had, die had hier... Nou, hier is een ongeluk. Hier is een locomotief ontspoord op een haven. Mijn vader had het ook gehad. Mijn vader die spelde de Leeuwardenkrant zo wat. Die zat alle stukjes te lezen. Dus hij zei, als je moet erbij blijven. Nee, hij het krijgt, dan krijg je het hoor. Ik geloof dat er niet trainingen... Dat zie wel mooi wezen, maar dat is niet zo. Daar geloof ik niks van. Nee. Ja, nou, dit is een kamer. Daar is mijn broer. Die is begonnen op te knappen. Heeft er naar je vloer in zet. En het is er verder niks meer van komen. Nou, je hebt een kast voor boeken. Er zijn heel soort op het spoor. Maar ook over schepen hoor. Want daar is ook wel heb ik ook wel interesse bij. Ja. Hier hebben we een kast. Dat is een archiefkast. Er zitten allemaal kranten en allemaal spullen in. Tijdschriften. Die heeft hij maakt vroeger als jonkje van hout. Zie je, dit is een SIK, dit is een 2400. Nou, dat vind ik wel leuk. Dat hij altijd dit was vroeger een apart huis. Daar heeft mijn broer dus een deurgang gemaakt naar dit. Hier wonen andere mensen. Maar toen heeft hij een deurgang gemaakt. Want we kregen zo'n rommel. Dat moest toch ergens heen. Dus dit huis maar nou. Ja, leuke foto is dat. Ja. Dat is zo mooi, want hier gaat de tramrails nog. Hè? Die gaat het spoorrails over. Ja. Die gaat dus van Harlingen naar Kimzit, Bolzit, Sneek. Dat is deze rails. Oké. Dus die kruiste heel mooi die spoorlijn. Dat vond ik altijd een leuk plak. Ja. Gelukkig heb ik er nou een mooie foto van. 'S Avonds laat, dan was het overal stil. En dan hoorde ik de laatste trein, 11 uur, 12 uur, dan kon ik hier vertrekken van je Harlingen. En dan dende die langs nog. En dan hadden we in die kamer een Ruud, dat zat wat los in de sponning. En als hij dat vertrok, dan zet Ruud dan nog weer in. Dan hoorde we die. Als hij vertrok. Alle uren weer aan, dan hoor ik dat Ruud even trillen en dan vloog hij hier langs. Nou. Nee, is te weinig lucht. De lucht is zo. Dit is zijn brommer nog. Die had hij nog... Nou, een jaar of 6 voordat hij... Had hij nou op reden en toen kon dat niet meer. Ja, dat is al een jaar of 3 dat ik helemaal geen contact met hem had. Dat hele is weg. Dus hij ziet het mij hetzelfde aan als een ander, dat weet hij niks van. Hij ziet geen verschil tussen mensen meer. Ik ben wel zusters die kan hem aan het lachen krijgen, heel vreemd. Dan maken ze... Dus dan, op een of andere manier gaan ze hem aan het lachen krijgen.
Die had er ook verstand van. Die had een hele beste verzorging thuis. Geweldig. Allemaal verleden tijd, ja. Een triest verhaal, maar zo gaat het. Morgen wordt een kiester ziel, want dan zie ik vanuit de trein een prachtig huisje midden in de Gruiden staan. Waar weet zit er een verhaal? Dan weet ik de naam weer niet. Jurrit Visser neemt na het zien hier Oorski als burgemeester van Skielge. In Bient vertelt Visser wat hem ook is en waarom het Oorski hem zo zwier valt. Een echte burgervader die op een sobere manier burgemeester is geweest in deze gemeente. Ik was niet altijd met Jurrit Visser eens, maar de waardering overeerst. En hij heeft zeker goede dingen gedaan. En vooral vind ik dat hij hem super ingezet heeft voor het hele Waddengebeuren. Dus de Wadden samenwerking. Voor het werelderfgoed is hij een goede trekker geweest. Dus dat zijn echt dingen die kan je echt op zijn konto toeschrijven. Dat je zegt van dat is goed geweest voor het eiland, voor de Schelling, voor het hele Wadden. Wat zul je het meeste missen? Wat ik het meeste missen zal, is dit uitzicht vanuit de ambtswenning. Dat is elke dag weer een feest. Elke dag is oors. Elke dag heeft zijn eigen charme. En werk ik weet niet meer, maar dit komt nooit weer waarom. Oud-burgemeester Jurrit Visser neemt vreed officieel afscheid van Skielge. Zwierigheden met zijn zoens binnen de oorzaak dat hij na het zien hier nog met deze functie ophouden moet. Met pijn in het het. Want de kaart in 2002 van de succesvolle wethouder van Jereveen voor zijn eiland Skielge wie bewust. Ik vind Skielge het meest bijzondere eiland. Ik heb in vorige baan hoopwerk voor het watergebied gedaan. En ben redelijk verknocht aan dit eiland raken. De binnenburgemeesters die beschouw je een eiland krijgt als een soort teruggeenshoes. Op zoek naar een grotere carrière. Ga je net in? Nee, want hoe zie je net meer zitten, uiteraard. Ik vind dit een prachtig eiland. De moeite waard om hier zo lang te bloeien ook je blauw bent. En dan heb je met een hoop plezier werken. Sterker nog, ik vind het jammer dat er nou eigenlijk wat te betiert een eind aan komt. Wat in april dit jaar nog een mooie vakantie in Turkije worden matten hier, waren een debakel. Vissers stroffelen wist er om het kuieren weer. Brut strijden ribben en kwamen in het ziekenhuis. Nou, in die vakantie gebeurde een valpartij, werd er al wat schade ontstond en dat hersteld wordt. Maar de oorzaak is het probleem met het evenwicht wat ik al volle langer heb. En wat beschadigd is. En werd er ook nou het advies worden is... burgemeester, het is heel leuk dat je volle lol in je werk hebben, maar het is wel verstandig om nou te stoppen om gezondheidsredenen. Hoe je die ziet? De ziekte van Meniere in een wat vervelende vorm. En dat jouw stoornissen, beschadigingen aan de evenwichtsorgaan, die nou nog te hanteren binnen, maar de risico's worden te groot, terug in deze functie terug te gaan. En burgemeester, het is een leuke baan, maar ik kan net een beetje burgemeester wezen. De bister of de bister net. En een tussenwaai eerder net. Dat vind ik jammer. Dat vind ik jammer, omdat ik ken de man ook nou echt niet persoonlijk. Maar ik weet dat hij zich 100% voor het eiland inzet heeft. Hij is heel betrokken bij de mensen zelf. Als er dingen binnen, dan gaat hij gewoon naar de mensen thuis en praat die dingen uit. En dat vind ik heel erg super van hem. Een bijzonder menselijke burgemeester. Jammer dat hij weggaat. Ja, heel erg jammer. Ja. Ja, ga ik ook toe griezelig strijden dat Skielge een zelfstandig eiland blijft in. Ja, daar kerst een boek hoe schroeven. Maar de eiland, Skielge, alle eilanden, wil maar één ding. Baas op eigen eiland bloeien. En dat is best lastig. Eigenlijk is het al een wonder op zich dat deze gemeenten nog bestaan. En dat kan alleen nog maar doordat ze slim opereren.
En goed mij met een geerwerkje. Maar als je dan zegt naar het geld wat beschikbaar gesteld wordt via het waardfonds, ja, een waardeiland als Texel blijkt ervan volle meer te profiteren als alle Friese waardeilanden bij elkaar. Ja, dat klopt. En dat leidt hem net aan de geerwerking. Want de geerwerking is vooral op het gebied van duurzaamheid is goed. Daar is ik een hoop in gang zetten. Maar de bal moet al inkopt worden. En Texel is daar op dit moment wat slimmer bezig dan mijn eigen eiland Skielge, om die maar even als voorbeeld te noemen. Hij als burgemeester dan te laks west? Nee, dat heeft te maken met de eilandercultuur. Op Skielge is op dit moment ik nogal wat aan de hand. Politiek net zo stabiel. Jammer genoeg ik een wethouder die daar terug opstapt is en dergelijke. En wat voor meer gebeurt op de eiland is dat je zorgt dat ze dan vooral naar de blik naar binnen richten en te weinig naar de buitenwereld. En dan is ze zo hard met zichzelf bezig op de eiland dat ze geen tijd hebben meer om tijd te besteden aan dingen die er echt daardoor. En wat is dan het grote gevaar? Het gevaar is dat ze daar toch de slag wat missen. Op het gebied van duurzaamheid, maar ik op het gebied van tijdige inspelen op die decentralisaties die eraan komen. Het gevaar is dat ze te volle aan het navelstaren binnen. En dat kan beschutten, de chaos die bestuurlijk ontstaat, door onder oren het conflict in plaatselijk belang, kan dat beschutten dat daarmee de zelfstandigheid van het eiland ondergroeven wordt? Ja, het klinkt wat hard, maar het is spelje met vuur wat er gebeurt op dit moment. Eiland zal op mijn manier efficiëntie moeten. En daarvoor is nodig een beetje stabiel bestuur wat eeg heeft voor de wereld, wat er allemaal gebeurt. En als het de blik te vol naar binnen gaat en het uiteindelijk alleen nog maar gaat om ego's, om interne conflicten, om feiten uit het verleden, ja, dan is bezig het einde van de gemeente voor te bereiden. Artistiek directeur Joop Mulder van Oerol zal de burgemeester missen. Krijgt nou op dit moment dat Oerol het centrale festivalterrein Westerkijn kwijtrekt van nijbouw van recreatiewenten. En het de gemeente net slacht om alternatieve locaties te bieden. Het is wel zo dat hij op het moment dat hij binnenkwam op de Schelling gelijk al zei van ja, jullie zijn een van de mooiste visitekaartjes van het eiland. En dat heb ik altijd gewaardeerd. En hij heeft ook altijd de juiste weg gezocht om alles in balans te houden ten opzichte van Oerol, het eiland en natuurlijk Friesland, het Rijk, noem maar op allemaal. En ja, hij heeft gewoon zich altijd daar op een positieve manier voor ingezet. De Rie moet maar aangaan wat ze belangrijker vinden. Of toch bebouwing op Westerkijn, maar dan moet Oerol inderdaad een orenplak te vinden. Of die locatie vrijhouden. Van bebouwing, werd er Oerol de bloeien kent. Wat zouden jou onreden? Ik rie het even niks aan. De Rie moet zelf beslissen wat ze willen. Maar wees zuinig op Westerkijn terrein, wees zuinig op Oerol. Ja, wat dat onbelangrijk sluit het boek net heel dol mijn opgelucht het dicht, denk ik. Want waar werkt nog EVT? Nee, ik ging mijn gemengde gevoelens hierbij. Het is om redenen van de gezondheid, maar chemie het allemaal iets oors voorstelt. En Safir, van nou nog een hele gezellige jongen. Dag.